Maandagmiddag gebeurde een ernstige aanrijding op de Kerkenveldlaan in Remuin. Een bestelbus reed over de Kerkenveldlaan richting de Donderberg. De bestuurder zoog ter hoogte van de rotonde bij de Oranjelaan echter een fietser neer. Een 14-jarig meisje dat op de fiets zout werd aangereden en raakte ernstig gewond. Al snel na de eerste melding werd ook een traumahelikopter ingeschakeld. Die landde op de parkeerplaats van de moskee. Nadat een traumaarts eerste hulp had verleend, werd besloten om het meisje met de helikopter naar het ziekenhuis te vliegen. Over het letsel van het slachtoffer is verder niks bekend. De plek van het ongeval heeft de politie nog uitgebreid onderzoek verricht. Het is zeker niet het eerste ongeval op deze plaats. Fietsers hebben hier voorrang, maar omdat het fietspad weer van de rotonde aflikt, wordt dat door automobilisten drugs verkeerd ingeschat.